Ik ben trots op mijn team. Mijn team heeft een mooie uitdaging voor de boeg, maar ook een enorme worsteling met het huidige en het verleden. De worsteling is werken in een omgeving waar iedereen een mening over heeft, omdat we een brandstof hebben die nou eenmaal niet zo gewenst is. Nou, wij zien heel veel mogelijkheden met deze site. En gelukkig zien onze medewerkers ook die mogelijkheden. Mensen willen graag weten natuurlijk van wat speelt er in onze omgeving. Wat verandert er bijvoorbeeld ook in de haven van Rotterdam? En wat wordt onze nieuwe rol? En door dat uitgebreid te bespreken en uit te leggen, zien we terug dat de innovatieve oplossingen eigenlijk komen bij de mensen op het moment dat ze snappen wat de klant nodig heeft. Ja, ik ben super trots op mijn team. Mensen met creatieve ideeën over hoe je van techniek iets goeds kan maken. Nou, uiteindelijk zullen we de energietransitie samen moeten doen. Jong en oud, ervaren en onervaren, maar ook overheids- en bedrijfsleven. Niemand kan de puzzel alleen leggen. Dus waar ik me sterk voor maak, is dat we met elkaar aan de slag gaan door te delen met elkaar wat er nodig is om een goede oplossing te vinden. Alleen als je open naar elkaar alle vraagstukken op tafel hebt, dat je dan een goede oplossing kan vinden. En die openheid, daar ga ik me sterk voor maken. Ja, de dialoog, zowel intern als extern, is echt de sleutel naar oplossingen. En als ik Plant Manager of the Year ben, nodig ik iedereen uit voor die dialoog.